Welkom op ons spreekuur. Wie van u slikt er medicijnen? Waarom is onze zorg zo duur? Cancer. Now you're talking. Yes! Ik heb leverkanker en ik ga dood. Zorgkosten 75.000 euro. Uiteindelijk wordt iedereen hier beter van. Waarom vertrouw ik mijn huisarts niet? Wat weet u van uw huisarts? Kanker? Ja. Hoe geeft u me dat dan? Nee, dat kan niet. Dat is te duur. Hoe bepaal je nou in godsnaam de waarde van een mensenleven in cijfers? Wie zegt 85.000 euro? Conversiel, meneer de Ket. Moet u niet slikken, hoor. Dan gaat u dood. Get sick, stay sick. Serve the economy. Meneer Simons? Simons? Sterf.